Hey jongens, nou had het best wel heel lang door, hè, voordat we zijn wat mooi waar kregen. Win je hem direct aan tag? Ja. Heel. Ja. En wat ging je dan al uit de wanden komen in december? Zwemmen? Ik denk heel veel zwemmen. Ja. En heel veel buiten spelen, denk ik ook wel. Heel veel buiten spelen. En ijsjes! Heel veel ijsjes halen. Je lezen net in het water. Nee. Waarom net? Nou, ik zou eigenlijk willen zwemmen, maar hij is les toen van mijn kinderfeestje, mijn fiets. En toen had hij hier achter een hele deuk kregen en daar binnen sommige plakjes nog iepen. Dus hij was het nog net echt te zwemmen. Dat snap ik, maar dat is wel jammer. Jeetje, dus door haast een rare blessure. Ja, En hoe gaat het nou, Marty? daarom gaat het wel goed. Nou is het best wel warm, hè? Wat doe je dan om een beetje koel te blijven? Want dan kist het wetter dus net in. In de schaduw zitten en op, dat een beetje. En best ik een beetje jaloers op die jongens als het juist dat ze erin springen? Ja, Want hoe lang was dan wachten voordat je het wetter weer in mooist? ik denk dat ik volgende week weer in zit. En dan kun je in beide weer en je is het ook weer mooi. Ja, dat zeker. Hey jongens, een hele mooie simmertaal wezen. Ja. Zit het wetter nog op? Ja, even mooi te varen. Het waren wel een keer tijd, hè? Ja, inderdaad. En wat winnen de plan precies? Waar zit het in, hè? Goeie vraag, nog maar even zien. Gewoon lekker het wetter op. Ja. En gist alleen of? Nee, mijn vriend die komen er gewoon, dus die is ook zo. Ik geef even mooi op paard. En wat heeft al je bij die? Ja, van alles, even wat drinken, eten. Ja. Zodat we kunnen overleven op het wetter. Hoe leven zelfs? Ja, zak is het wel bijna nemen. Hey, soort plezier, hè?